De aanwezigheid van Amerikaanse oorlogsschepen in het Caribisch gebied en de aanval vorige week op een Venezolaanse drugsboot zetten de spanningen in de regio verder op scherp. De Venezolaanse president Maduro heeft reservisten en jongeren opgeroepen om vandaag naar kazernes te komen om te leren schieten. Ook op Curaçao is de spanning voelbaar. Het eiland is onderdeel van het Koninkrijk der Nederlanden, maar ligt op een steenworp afstand van Venezuela. De eerste Venezolaanse bootjes arriveren in de haven van Willemstad. Ze brengen betaalbare groenten en fruit naar Curaçao. Maar de rust is schijn. De Amerikaanse militaire operatie tegen Venezuela maakt mensen op het eiland bang. Atención, seguro, no? Eso no está el problema. Si tiene problema na Venezuela, también tem. ¿Qué significa atención aquí? No son taja verdura, no son taja banana, aquí no tem. No sabia, tem crisis no por vida. Seguro, seguro. Oud-premier Maria Liberia Peters begrijpt de spanning op Curaçao. Ik wil heel sterk accentueren dat wij niet uit het oog moeten verliezen dat Curaçao als een van de dichtstbijzijnde buurlanden van Venezuela heel sterk afhankelijk is van Venezuela voor voedselvoorziening en voor andere zaken die van belang zijn voor ons bestaan. De zorgen zijn reëel. Voor het eerst werd een Venezolaanse drugsboot ten zuiden van Curaçao door de Amerikanen getorpedeerd. En die Amerikanen maken gebruik van faciliteiten op het eiland. Voor Curaçao ligt de uitdaging in de spagaat. Enerzijds de afspraken binnen het Koninkrijk en de samenwerking met de Amerikanen. Anderzijds de noodzaak om vrienden te blijven met de buren in Caracas. Den Haag moet wel degelijk goed luisteren naar wat Willemstad te zeggen heeft. Wat Curaçao te zeggen heeft. Want de consequenties van uit balans raken voelen wij veel eerder en veel sterker dan helemaal daar in Nederland. Spanning of niet, veel Venezolanen die wonen op Curaçao hopen dat de militaire operatie leidt tot de val van Maduro. Esta es una situación nunca visto por de hopi años pasados. Está tenso, pero nos incuta positivo cusi la situación aquí. Finalizando Venezuela, ahora el Curaçao también está beneficiado.